Van Europa Cup is het een kleine stap naar Roda. Yes. Maar niet heus, dat is een hele grote zelfs. Ja, dit is de man hè, van de week. Ja, dit is hem. Dit is jouw man van de week, toch? Bangura. Vertel. Nou ja, Roda heeft al het hele seizoen moeite met scoren. Creativiteit en scoren was het probleem. Daar hebben ze heel veel mensen uitgeprobeerd. Baten, Tjokoer, ik weet niet wat er nog meer allemaal gestaan is. Terwijl ze deze jongen uit eigen jeugd achter de hand hebben. Hij is in het meevoetballen heel beperkt. Maar zodra hij in de 16 is, weet hij wel het doel te vinden. En uiteindelijk denk ik dat je daar toch naar mag gaan kijken nu. Je hebt doelpunten nodig. Zorg maar dat je... Mooie bal van Coquelin deden. Ik heb zoiets, een spits die hoeft ook niet altijd aanspeelpunten te moeten zijn en het positiespel mee te kunnen doen, een man uitspelen, noem maar op. Hij moet scoren. Nu is het ook wel zo... En deze jongen doet dat. Nu is het ook wel zo dat deze loopacties die we zien bijvoorbeeld, die hadden weinig mensen achter hem uitgehaald tot dusver natuurlijk. Hè? Dat is waar. Hij komt soms, zeker als hij verder terug op het veld speelt, hè, als hij die ruimte heeft, zoals nou 2 keer, dat hij die ruimte kan zoeken, dat doet hij goed. Daar is hij sterk in. Maar als hij in de bal moet voetballen, is hij heel beperkt. En ook in het meedenken en meespelen met zijn medespelers. Dan moet je ook iets anders gaan spelen als je hem wil gebruiken. En je wil hem inderdaad die diepte insturen. Maar goed, hij kreeg die hat-trick kans, die bal op die hat-trick. Die raakte hij een beetje à la Brobby. Dan wilde hij te zeer, te hard schieten. Ja, toen had hij de dozen nog om zijn schoenen. Maar het is niet dat het lek nou boven is, maar het is gewoon lekker. Ook omdat het gewoon een eigen Limburgse jongen gast is. Wat Reginald in het begin van het seizoen al zei. Die gewoon laat zien hier dat hij weet waar het doel staat. En gewoon makkelijk scoort. Er gebeurt ook wel iets. Die gozer is 1,90, prachtig lichaam. Daar is toch heel veel om aan te merken. Ja, natuurlijk. Maar daar concentreren op de dingen die hij wel kan. Inderdaad. Maar even qua bijnaam, de bomber van Blije Rijden. Hè? De bomber is een mooie buik. Dat is jammer, dat is maar één bomber. Nou, dat zeg je nu, maar kijk eens even op Twitter. Deze tweet zien we hier. Het feesten, en daar reageert iemand onder. Er is maar 1 bomber, en dat is Maurice Graaf. Kijk. Jouw fans die rusten niet, hè? Nee, absoluut niet. Zit niet. Kort op de bal. Het kost wat, maar maar ook tegen zo'n jong ploeg, dat is precies wat je dan nodig hebt. Ja. Een speler die al die jongens aan de schrik hebben, jong PSV, die wil natuurlijk lekker tikken. En dan komt er zo'n beetje onroebel er binnen die zegt, jongens, ik gooi de beuk erin. Ik ga je even flink pijn doen. En toen zag je ook meteen de wedstrijd om... Het ging niet makkelijk, hè. Na 4 seconden onze vriend Issam El Maaj, die tegen Unieke aanschiet. Ja. En iets 5-6 minuten later, dat Unieke draaischot ook net voorlangs schiet. Het ging niet helemaal vanzelf bij Roda. Het ging niet helemaal zo. Hij heeft een soort nonchalance in zich, hè? Die gozer heeft een uitstraling. Ja. Ik ben benieuwd. Morgenavond spelen ze tegen Helmond Sport. Ja. En met Robert Maasland. Het lijkt op Helmond Sport met dat fantastische nieuwe stadion. Alsof ze de weg naar boven ook weer gevonden hebben. Dus ik dacht dat ze speelden bij Quick Boys. Ik denk, is dat nu? Komen we zo meteen bij die wedstrijd. Eerst nog even naar Bangura. Want de vraag is nu, blijft hij spelen of niet? Hij zelf blijft er naar eigen zeggen rustig onder. Ja, ik heb geleerd dat in het voetballerij, als je de hele tijd gaat verwachten, ik ga voetballen, ik ga starten, ik ga dit, dat mentaal heel zwaar is. Ik denk dat het beste is wat ik de laatste weken, maanden heb gedaan, op mezelf heb gefocust. En ik denk dat ik dat gewoon door blijf gaan. Gewoon op mezelf focussen, op mezelf trainen, zelf ontwikkelen, kijken wat ik beter kan doen. En als ik start, dan start ik. En als ik inval, dan val ik in. En ik denk dat dat de beste mentaliteit is. De voorzitter zegt, wijze woorden. Maar dat snijdt hout, dat zijn goede opmerkingen. Ook hij komt goed voor de camera. Ja. Hij staat goed voor de camera. Maar dat snijdt de mensen uit. Ook geen ingewikkeld verhaal opgedragen door een zaakwaarnemer. Maar gewoon hoe je erin zit. Ja. Mooi man. Maar dit had jij begin van het seizoen ook al gezien, toch? Dit. Ja, dat heb ik inderdaad, Maar wel op dat jullie steeds vaker gelijk hebben. Iedere keer, dat is ook pijnlijk, hè? Als iedere keer gelijk moeten halen. Nee, maar ja, laten we nou even hem van dat... van die troon weghalen. Tweede, hè? Zei Roda zou tweede worden. Oh ja. Ja, maar luister, dat ligt niet aan mij, hè? Het kan nog. Ligt dat aan mij? Ja, jij riep dat. Ik heb het goed voorspeld. Maar ja, als je... Als je zo slecht... Hij heeft het goed voorspeld. Roda voert het slecht. Dankjewel. Ja. Nog even, Roda gaat het iets opportuner doen, lijkt het. Hè? Met 2 spitsen was het idee dat ze raakte geblesseerd. Maar is dat ook logisch gezien hoe het gaat de laatste maanden? Nou, ik denk dat zo'n Bangura in een 2-spitsen systeem ook beter tot zijn recht komt. Want in een 3-spitsen systeem met buitenspelers ben je als centrale spits meer aanspeelpunt. Ja. En nou kun je meer lopen. En dat heb je dus nou gezien net met die goals. Als die diepte in kan lopen. En je hebt jongens zoals Breij, die kan zo'n bal geven. Ja. Ik vind Breij
mij de beste speler bij Rode JC. Het idee is ook dat Tot hij nou daar toe- een beetje omheen gaat spelen als het 10 daarachter. Hè, dan, Ja, zeg maar. tot nou toe valt mij tegen Veenboer. Daar had ik echt... Veendorp. Veendorp. Daar had ik echt veel meer van verwacht. Ja. Ja. Komt nog dus. Ja, nu zijn het wel belangrijke weken, of het is een belangrijke week. Als we eens even kijken naar het programma deze week, dan speelt Roda dus morgen tegen Helmond Sport op dinsdagavond. Uitstekend, gezellig. En dat is een concurrent met evenveel punten op plek 10 op de ranglijst. En vrijdag naar nummer 7 Telstar. En dat is, denk ik, misschien wel Ivar, Ja. ook een vorm in die subtop. Dat moet je net nu hebben. Hè. Je bent net Dordrecht weggepoetst. Met 5-0. 5-0, ja. Hoe belangrijk is deze week? Ja, enorm belangrijk. Nu deze week bepaalt of je aan gaat haken en mee gaat doen met die play-offs. Ja. Of dat je wegzakt. Ben ik met je eens. En wat Robbie Savert zei, als we de play-offs niet halen, is het seizoen mislukt. Dus do or die. Ik citeer. Ja, dat lijkt me ook. Ja, dat lijkt me dan ook. Ja.